下，古起里来顶北，云起来送皮。这一呀拉西达，云把不西休下。 出来十八，运气来送皮。这修呀拉西达，大山穷住休下，望他们来改变，运气来送皮。 Goedemiddag. Als ik het weet, bent u de directeur van het tweede van Ja, ik ben de organisator van Multicity, inderdaad. Hoe lang is het? Het idee kwam in de grote vakantie en ik ben er in september mee begonnen, administratief. En dan stilletjes aan heeft dat zijn ook gegaan tot nu. Dus dat toch een paar maanden. Hoe bent u hier tegengekomen? Ja, Tibet zit heel lang in mijn hart. Ik heb voordien al acties gedaan voor Tibet, heel veel acties gedaan voor Tibet. Namelijk ben ik hier van Oostende naar Brussel gekomen, te voet, om centjes te komen brengen voor TCC. Voordien heb ik dan Compostela gewandeld, dat was 840 kilometer te voet in de 27 dagen, ook om centjes op om te zamelen, om te geven. En als Tibet-activist heb ik heel veel boycottacties gedaan tegen Beijing 2020, ja. En ja, mijn doel is sowieso met dit evenement om de centjes dat wij gaan verdienen, te verdienen met kansarme kinderen. Dus het zijn de twee organisaties van de Oostende en natuurlijk TCC kon niet ontbreken. Dat is de derde organisatie die ook meedeelt aan de winsten van het evenement. Oh, dat is echt belangrijk. Oké, ik kan het niet allemaal doorhebben, maar ik zie dat dit evenement een hele succes-evenement is. Hoeveel geld zou dat opbrengen en gaat dat naar doel gaan of zo? Wel, de standen sowieso, dat is voor jullie. Ja. En nu wat het van de opbrengst zal zijn, dat gaat een beetje afhangen van vandaag. Gisteren heeft het zeer goed gedraaid. Er zijn natuurlijk heel veel kosten aan het evenement. Dus ik kan nu geen schatting geven van wat het zal zijn. Ik denk dat het misschien nog een week of twee gaat duren achter het evenement, dat alles betaald is. En dan gaan we kijken wat er geschiet en dan neem ik sowieso contact terug. En ik ben dan ook van plan om zoals vorige keer te doen, de vereniging van Oostende zullen hier centjes krijgen. En dan vertrek ik terug van Oostende naar Brussel om de centjes te geven aan TCC. Ja. Dank u wel. ane dre ngazo sane Oostende la Multicity la sane Oostende ki choba khaji june ngazo tela kare beja bechiru dishuku sane Oostende ki khalotia ki ane koka jitere ne zapema da zanimancha koka yore ne zapema da wojina ngine lekap da mi da khalatu pe abocha so ane ngazo la kare Pama nama sogi tene pama nama sogi gela choma june roba chene tene khachu da trini langine leka da chompe abandu ane te mache ta kare momoji inji momoji ngachu kare beba dela khala gawa chegodo khachu lenye so tri ranjalle ne khachu khala pesho mochu ta tri le dala ne tri rani pe mochu so ane ngine ngachu dawina samba gawa chegodo ane lenje sama tujeche. Mevrouw, hoe verloopt dit project voor u? Heel erg goed. We hebben vandaag een mooie zonnige dag. Heel veel mensen op bezoek. Dus wij zijn blij dat we iedereen die langskomt kunnen op de hoogte brengen van wat er misloopt in Tibet. Het is altijd weer een zieltje meer gewonnen voor de zaak. Dus iedereen die passeert wordt hartelijk verwelkomd. Kan een spelletje spelen en krijgt een cadeautje. En hoe leerde u Tibet kennen? Dat is al heel lang geleden. 25 jaar geleden was mijn vriend een eindwerk aan het schrijven over Tibetaanse politiek. En kort daarna zijn we op reis gegaan en zijn we ook langs Tibet op reis gegaan. Hebben we er wat tijd mogen verblijven en dan was ik ook helemaal verkocht. En sindsdien hebben we heel veel Tibetaanse vrienden. En dan is het heel moeilijk om niet te supporten en om niet de goede zaak te ondersteunen. Dus. Dank u wel voor dit interview, mevrouw. Heel erg graag gedaan. Geniet van de dag. Jojo, Tong Handedu. Tong Hansai Wudu. Wudu Tong.
아니 미딘서 마슈 간 여기도. 망실은 샤벌 라피 가오치 인기도 뉴도 아니 하나도 보바데인데라 아니 때마에 아니 나다가 또 상만 염도 인조다 공부라지다 대 망고치 대 망고니오도 아니 모모베 시모도라우도 아니 모모베 거겨도라 배우고 살다 모모 가래 샤미다 샤유교인데 요래. 샤유데 샤미니자요라 Aan Tujina. Hallo mevrouw, welk land presenteren jullie vandaag? Vandaag wij presenteren Pakistan, India en Afghanistan. Zoals je hier beneden ziet, we hebben de 3 landen. We hebben voor eten gekozen dat bij 3 landen eigenlijk rijst, kip en linzen presenteren. Wij willen die verschillende landen verbinden via eten. Dus wij maken bordjes mix met hapjes, met eten, dessertjes. En wij doen dat samen met onze zussen, schoonzussen en mijn schoonouders waren hier ook komen helpen. Dus ik vind het superleuk dat wij dat samen vandaag kunnen doen. Dus het weer is er, jammer dat er veel wind is, maar voor de rest, wij zijn gelukkig vandaag. Dus, Dank u wel. en jullie zien er ook heel beeldig uit, dat mag ook gezegd worden. Dank u wel. Graag gedaan, oké. Beste mevrouw, hoe heet u? Ik heet Jasmina. Mag ik vragen welk land dat jullie voorstellen? We stellen zowel Marokko als Brazilië voor. En welke eten verkopen jullie allemaal? Coxinha, dat is een hartigheid van Brazilië, wat veel gegeten wordt. En we hebben dan ook nog warm eten. Dus dat is cassave met speciale worst, calabresa van Brazilië. En dan hebben we ook nog iets lekkers voor de mensen die van zoet houden. En dat is brigadeiros, dat zijn chocoladebolletjes. Je hebt zowel van witte chocolade als van donkere chocolade. En welke dingen doen jullie nog allemaal voor, om te tonen van het land? Nou, we doen ook capoeira. Capoeira is van Brazilië. En we willen dus zowel eten presenteren als capoeira. En dat is een gevechtssport. Wat lijkt op dansen, maar het is geen dans. Ja. Dus hoe wil ik zeggen? Kort samengevat. Kort samengevat, cultuur van Brazilië volledig overbrengen. En Marokko staat bekend om eten. Mijn vader zelf is van Marokko, dus ik dacht, weet je wat? Ook een beetje Marokkaans eten voorstellen, want Marokkanen houden van lekker eten. Ja. Is die dan moeder Braziliaans of zo? Nee, mijn moeder komt van Aruba. Aruba, in welke werelddeel ligt dat? In de Cariben. Dus ja, Amerika. Dicht bij Zuid-Amerika. Ja, dank u wel voor deze interview dan. Alsjeblieft. On behalf of the Cultural Center, we would like to say big thanks to organize such a beautiful festival. And a lot of people and very hard work. Yeah, it was hard work. We really appreciate you. Thank you so much. No problem, no problem. Give us